met Jan Ott. Want Jan Ott is bij ons te gast. Jan, welkom in de show. Dankjewel, Niels. Jan, je hebt iets heel bijzonders gedaan, vind ik. Je bent bezig geweest met een vertaling van van oude geschriften die gevonden zijn. Dat heeft geresulteerd in dit mooie boek, de Oera Linda Codex. En ik heb het boek net uit. Echt waar, ik heb het gisteren uitgelezen. Mm-hmm. Het laatste stuk over Friso was ook heel interessant. Maar goed, ik ben natuurlijk niet de expert, maar ik ben gewoon de interviewer vandaag. Kun je vertellen hoe jij bij dit boek bent gekomen? Ik was al op zoek naar informatie over met name de godin dacht ik, Freya. En andere informatie over voorchristelijke mythologie of überhaupt informatie. Ik had al veel nagedacht over het oorsprong van taal. En met name dan de overeenkomsten tussen de ons welbekende talen, Engels, Duits, Nederlands. En ik kende zelf ook wat Zweeds. Ik vond het heel fascinerend. Toen ik een vertaling hiervan vond, ben ik gelijk de oorspronkelijke taal ook gaan lezen, omdat ik dat het meest interessant vond. En de discussies hierover waren zo vreemd, er zaten zoveel drogredenen in, dat ik vond het heel fascinerend. En omdat niemand verder daar op dit moment mee bezig bleek te zijn, op dat moment, dat was 2009, bijna 14 jaar geleden, ben ik daar zo geleidelijk aan steeds meer mee bezig gegaan. En toen er steeds meer discussies kwamen op een internetforum in het Engels, had ik ook steeds meer behoefte aan een goede Engelse vertaling. Want de vertaling die er was, daar zaten zoveel fouten in of dingen die ik steeds wilde verbeteren. Was ook niet echt toegankelijk, niet makkelijk om de oorspronkelijke taal steeds daarbij te vergelijken. Dus ik had zelf grote behoefte aan een goede bron om naar te verwijzen. En daarom heb ik dan eerst een Engelse vertaling gemaakt. Het is natuurlijk, als dit authentiek is, ook veel meer dan alleen relevant voor Nederland. Of sommige mensen denken Friesland, maar het is voor de hele westerse beschaving zo'n interessante bron. Maar zelfs ook in Noordwest-India en in het hele Middellandse Zeegebied liggen zoveel wortels hiervan. Ja. Waar komt het vandaan? Wanneer is het gevonden en door wie? Ja, iemand had het in zijn familie en die zei dat hij het vanaf 1848 in bezit had. En dat het al bij zijn grootvader vandaan kwam en vermoedelijk nog veel verder terug. Die heette Over de Linden. En Oera Linda zou dan een Oud-Friese versie zijn van die naam. Het is net als Overijssel. De Linde of de Lende is een klein riviertje in Friesland. In het zuiden van Friesland. En Overlinde zou dan het gebied over die Linde zijn. Hij zei dat hij dus jarenlang zelf had geprobeerd om het te lezen en te ontcijferen. En toen hij ouder was, kwam hij op het idee, of iemand bracht hem op het idee om het aan het Fries Genootschap in Leeuwarden voor te leggen. Hij heeft dan kopieën opgestuurd. En daar heeft uiteindelijk iemand het helemaal vertaald en uitgebracht als boek. Dat was in 1872 voor het eerst. En daarvoor waren er eigenlijk al heel wat discussies in de krant. En er werd er al heel lacherig over gedaan. En ook verschillend. Want er was toen een Oud-Fries specialist, echt een specialist. Een jurist die oude wetten had uitgegeven. Oud-Friese wetten. Die is kort daarna eigenlijk overleden, dus die heeft niet echt mee kunnen doen aan de discussies erover. Maar die zei wel dat de taal in zijn waarneming heel puur Fries was. En daarmee is eigenlijk al een van de argumenten die later gebruikt werden om het belachelijk te maken. Het was een pamflet in 1876 door een leraar Engels, die daarna gelijk hoogleraar werd aan een universiteit. Dat had als titel de onechtheid van het Oera Linda boek als aangetoond uit de wartaal waarin het is geschreven, zoiets. Nou, het is dus duidelijk geen wartaal. Ik denk zelfs dat de taal een van de beste argumenten voor de echtheid is. Ik ga me daar meer op richten om te laten zien hoe mooi die taal eigenlijk is. En vooral ook niet alleen voor Fries en Nederlanders, maar ik hoor dat Scandinaviërs vrij snel het kunnen begrijpen en Duitsers ook. En dat zou je ook verwachten als het inderdaad een voorouder is, deze taal,
van niet alleen van Nederlands en Fries, maar ook van Engels, Duits en de Scandinavische talen. Vooral dan. Want soms kom ik ook woorden tegen die in het Latijn of in het Oud-Grieks ook daarop lijken, maar dan duidelijk toch een verbastering zijn van het woord in deze taal. En in deze taal is dan echt de pure vorm. En omdat ik jarenlang als vanaf mijn tienertijd stamboomonderzoek heb gedaan, denk ik vaak in termen van wat stamt waar vanaf. Hè? Wat komt eerst en wat komt daarna. En dan kun je eigenlijk door logisch redeneren vaak zien dat dit de meest pure vorm is van deze talen. En ik ben zelf meer... ik heb wel gymnasium gedaan met Grieks als eindexamenvak. Maar verder was ik veel meer met wiskunde bezig. Begreep ik veel beter. Door dit boek ben ik veel meer van taal en van geschiedenis gaan begrijpen. Maar ik bekijk het dus ook met iemand die niet is geïndoctrineerd met allerlei theorieën over taal en over geschiedenis. Met een frisse blik misschien, en heel analytisch, vanuit logica. Wat is logisch of wat... bijna mathematisch, denk ik. En dat zag er zo uit. Ja, dat zijn de 2 meest bekende bladzijden, waarin wordt uitgelegd hoe de letters uit het 6-spakig wiel zijn gevormd. En ook de cijfers. Maar in het handschrift zelf zijn die letters niet zo geometrisch als in dit overzicht. Dit geeft alleen aan hoe ze oorspronkelijk uit het 6-spakig wiel zijn afgeleid. En een Deense vrijwilliger heeft onlangs, vorige week, een lettertype, een font afgemaakt. En dat is nu ook gratis te downloaden vanaf de website. En dat is een prachtig hulpmiddel om die taal meer bekend te gaan maken. Om video's te maken waarin ik de taal uitleg. Hoe de klanken waarschijnlijk zullen zijn geweest. En hoe de grammatica is en zo. En, dus het kan heel leuk zijn voor Noord-Europeanen om in deze taal met elkaar te gaan communiceren. Want kijk, nu moet iedereen Engels leren eigenlijk om met elkaar te kunnen praten. Maar dan kan iedereen deze taal leren. En dat is dan de moedertaal, denk ik zelf. En denk ik veel meer mensen van onze eigen talen. Is het een simpele taal? Het is minder letters en minder woorden ook in een zin om iets duidelijk te maken? Of is dat niet zo? Nou, kijk, er zijn 3 verschillende A's. Linksboven zie je een normale A en dan een A met wij zouden er een accent op zetten of een accent naar beneden. En dan de H en dan staan er 2 verschillende O's. En er is nog een O die hier niet bij staat. Dan zijn er 3 U's en dan 2 E's en dan een I en een J en 2, wat wij Y noemen misschien. Dus er zijn misschien nog wel meer letters. Er is ook een letter voor NG. En er is de C wordt eigenlijk alleen gebruikt in combinatie met H. En dan is er X. En dan was er nog een letter, dus DZ. Of zoals de Duitsers de Z uitspreken. Die staat hier ook niet bij. Dus ik weet niet of er minder letters zijn. De klank... Dus het is eigenlijk geschikter om het Oud-Fries in te schrijven, zei die specialist toen. En de taal... woorden hebben soms meerdere mogelijke betekenissen. Maar dan kun je uit de context afleiden wat het betekent in die zin. Maar het is misschien makkelijker, omdat je zegt van als we daar weer actief in gaan schrijven, dan is het misschien een makkelijkere taal om te leren, omdat het simpeler in elkaar zit. Ja, dat denk ik wel. En het kan om te beginnen al heel leuk zijn om de taal wat te zuiveren. Hè? Er zijn voorbeelden van leenwoorden die wij soms gebruiken, terwijl het oorspronkelijke woord veel meer betekenis voor ons heeft. Hè? Als voorbeeld het woord respect. Nou ja, dat komt van re en spect is kijken, dus het betekent eigenlijk herzien of zoiets. Maar eerbied, dat is het oude woord wat ook in deze tekst voorkomt. Eerbiednisse, dus eerbied. Dat heeft een duidelijke betekenis. Je biedt iemand eer aan, snap je? Zo zijn er meer voorbeelden waarbij eigenlijk... ik ga eens proberen om video's te maken waarin ik in een vorm van Nederlands spreek, die het meest dicht ligt bij deze oude taal, door zo min mogelijk leenwoorden te gebruiken en zoveel mogelijk oorspronkelijke woorden. En ja, ik vind het zelf wel veel mooiere taal. Voor de allereerste editie van het boek had ik heel veel moeite om een voorwoord of een inleiding te schrijven. En uiteindelijk heb ik in deze oude taal
een soort brief geschreven. En dat vond ik veel leuker om te doen. Het ging ook makkelijker. Ik zou bijna in deze taal kunnen denken of zelfs dromen. Ja, het is heel levendig. Als je die teksten, er zit een soort bezieling in, vind ik. En even terug naar de basis, want heel veel mensen die kijken dit programma en die denken van, oké, dit is allemaal mooi en aardig, maar kun je even vertellen wat er in de grote lijnen in staat, Jan, in dit grote boek? Mm-hmm. Het begint dus met 2 brieven, die zijn gedateerd op midden 13e eeuw en begin 9e eeuw. Die van midden 13e eeuw, dat is iemand die schrijft van, ik heb het allemaal gekopieerd, want het oorspronkelijke handschrift was nat geworden, viel uit elkaar. Je moet hier goed oppassen, je moet heel zuinig op zijn. Pas op dat het niet in de handen van monniken komt. Want die proberen alles van onze oude geschiedenis uit te vagen en zo, heel herkenbaar. Maar dan, de teksten zelf. Het begint met een heel stuk wat zich afspeelt in de 6e eeuw voor onze jaartelling. Wat volgens mij minder lang geleden is. Minder lang dan 2600 jaar. Ik denk ergens rond de 1500 jaar geleden in werkelijkheid. Ik zeg ook wel eens 300 voor de tijd van Alexander de Grote. In plaats van ik zeg voor Christus, want dat is heel onduidelijk wanneer dat nu precies was. Dat is een heel ander verhaal. Maar een volksmoeder of een burchtmoeder, ze was niet echt volksmoeder, die riep op om alle teksten te gaan verzamelen die er nog op de burchten stonden, of die er nog beschikbaar waren, omdat er een dreiging van een invasie was. En dat waren voor een deel alle wetten, of een heel groot deel van de wetten, en ook de oude geschiedenissen, waarbij de alleroudste ging over het verzinken van Altland of Atlant. En dat was ook hun tijdrekening, zoveel jaar na het verzinken van Atlant. Dan zijn daar later nog teksten aan toegevoegd, tot en met ongeveer 300 jaar na de tijd van Alexander de Grote. En ik denk ongeveer eigenlijk dat het vlak was voor rond de tijd van Karel de Grote. Dus voor de echte kerstening hier. Dus er staan een aantal teksten in over de tijd van Alexander de Grote. Want het was een zeevarende cultuur. Ja. Ze reisden de hele wereld over, bij wijze van spreken. Ze hadden in het Middellandse Zeegebied kolonies gesticht. Athene, Ionische eilanden, maar ook de Noord-Afrikaanse kust. Dat begon al vrij snel na het verzinken van Atlant, wordt dat beschreven. En dan was er vanuit Griekenland ook nog een hele vloot naar Noordwest-India vertrokken. Dus de Punjab-regio, Indusvallei. En daar vandaan is een deel met de vloot van Alexander de Grote teruggekeerd. Eerst naar het Middellandse Zeegebied en daarna terug naar wat nu Nederland en Duitsland is. En dat was onder andere Friso was dat ook, hè? Die is daar ook... Friso was leider van die vloot. En in de teksten over de tijd van Alexander de Grote komt een Pharismanes voor. Dat heb ik nog niet eerder gezegd in interviews. Dat was de zoon van een satraap, oftewel een soort van landgraaf van Alexander de Grote in Perzië. Pharismanes. En omdat die Friso, volgens deze teksten, en ook volgens de andere Oud-Friese kronieken die er ook zijn, wordt genoemd als een van de eerste Friese koningen of zoiets. Nou, niet werkelijk koning volgens deze tekst, maar in ieder geval wel een hele belangrijke rol gespeeld. Die moet wel van een soort van hoog vooraanstaande familie zijn geweest. En dat zou heel goed passen bij het idee dat die Pharismanes uit de andere bronnen is. Er is een oud-Saksische kroniek uit de 15e eeuw. Dat is echt heel oud, 1400 zoveel. Daarin staat ook dat de Saksen uit het leger van Alexander de Grote zouden komen. En ofwel dat is nooit serieus genomen, die opmerking, of het is bewust verzwegen. Dat ze denken, daar moeten we maar niet naar verwijzen. Maar dat is opmerkelijk. Dat zijn kleine details die deze teksten valideren of bevestigen. En de enige reden waarom hoe ze kunnen zeggen van de mensen die dit gemaakt zouden hebben, want dat is de heersende theorie, dat de 19e eeuwse grap is, die zouden allemaal details overal vandaan hebben gehaald
En dat bij elkaar hebben gevoegd om dit te maken. En ook dialectwoorden van een van de Scandinavisch dialect hebben ze dan hierin gestopt om het authentiek te laten lijken. Zo ontzettend veel moeite. Waarom? Niemand heeft er eer aan gehad. Niemand heeft er geld aan verdiend. Er is niet echt een duidelijke politieke... Nou ja, toen de officiële theorie is dat het een dominee was. François Haversmit, die ook dichter was. Als Piet Paaltjens bekend. En die zou hiermee een soort parodie hebben willen maken. En de mensen aan het denken willen zetten. Het zou de bedoeling zijn geweest dat mensen het heel even geloven. En dan heel snel zien dat het overduidelijk niet authentiek is. Dat is de officiële theorie. Dat is toch niet heel erg aannemelijk. Ik denk van, waarom zou iemand dat doen? Dat is toch, ja, sorry, maar dat... Ik probeer dat dan te snappen of zo, van dat is ergens in de logica, maar... En in de 19e eeuw, hè, of de 19e eeuw, dus die zouden dan rond 1860, er was een jonge dominee, die vanuit een dorp in Noord-Friesland even heel kort in Den Helder is geweest, en daar zou hij dan die Over de Linden hebben ontmoet, die een generatie ouder was. De dominee stond op het punt om zelf te trouwen. Die Over de Linden was opzichter van de marinewerf in Den Helder, scheepsbouw. Die was net weduwnaar, die stond ook op het punt om te hertrouwen. Die had een heel gezin, kinderen uit 2 verschillende huwelijken. En ja, dat is, wacht even. Ik had hem op niet storen gezet. Er moet iemand van school gehaald worden. En dan een taalkundige die ook aan het begin van zijn carrière stond. En die zou dan via de post, want ze woonden ver uit elkaar. Eén woonde in Leeuwarden, de andere inmiddels in Rijswijk. Of in ieder geval in Zuid-Holland. En dan die scheepsbouwer in Den Helder. En die zou dan via de post dit allemaal hebben bekokstoofd met elkaar. Die taalkundige stond ook op het punt om te trouwen. Dan heb je wel andere dingen aan je hoofd. En dan hebben ze het allemaal voor hun hele gezin en omgeving geheim gehouden al die tijd. Ook niet, want die scheepsbouwer stond bekend dat hij wel graag een borrel dronk. Ze heeft ook nooit zijn mond voorbij gepraat. Die heeft zelfs tot op zijn sterfbed aan zijn kinderen en kleinkinderen volgehouden van, dat het echt is zoals hij gezegd had. Het is allemaal, er zijn heel veel geschriften van die man ook bewaard gebleven. En het gaat in deze teksten heel erg over waarheid en eer en zo. En dat past helemaal niet bij dat je vervolgens tegen je kleinkinderen gaat liegen over zo'n handschrift en zo. En psychologisch is het zo onwaarschijnlijk. En ook, ja, die mensen hadden daar gewoon geen tijd voor. Niet zoals wij, dat je op internet en sommige mensen die genoeg geld hebben of een uitkering die jarenlang aan zoiets kunnen werken. En zelfs dan. Want Multatuli, Eduard Douwes-Dekkers, toen hij hier eerst van hoorde, was zijn reactie van, nou, het zal een studentengrap zijn, het is veel te mooi om waar te zijn. Maar toen hij het zelf gelezen had, toen zei hij van, nou, ik ken niemand die in staat zou zijn om zoiets te maken. En dat is ook een goed argument, want er zijn dus geen realistische verdachten hierin. Maar ja, er zijn zoveel kleine... Er is niet één heel duidelijk argument waarom ik kan zeggen, kijk, hierom is het authentiek, klaar. Kijk, als het papier zou onderzocht worden en het zou duidelijk zijn dat het 13e eeuws papier is, ja, dan is de kans al heel klein dat iemand een heel pak 13e eeuws papier heeft in bezit had en dat heeft kunnen maken. Maar het is nog nooit goed onderzocht, het papier. Wat ik zelf wel een sterk argument vind, is dat die teksten, die zijn, ja, ik vind ze bloedserieus. Ja. Dit is echt alarmerend en er wordt iets geschetst, er wordt echt duidelijk een signaal afgegeven. En met historische context. En ik denk van, ja, dat vind ik er zelf wel overtuigend aan. Ja, dat vind ik ook. En er zijn ook echt wel dingen die niet passen in die theorie van die dominee en die taalkundige. Want sommige dingen hebben helemaal niet zo direct betrekking op religie of ja, er zijn contradicties in. En ja, het zou ook zo zijn als die taalkundige daarbij betrokken was geweest om alles in het zogenaamd Oud-Fries te vertalen. Dan zou je eigenlijk, hij heeft meer publicaties gehad over taal en over etymologie, dan zou je eigenlijk wel zijn handtekening erin moeten kunnen herkennen. En hij is een van de hoofdverdachten geweest al veel langer. En toen hebben ze ook nooit echt dat soort bewijzen gevonden. Nee. Dus ja, voor mij staat het echt wel vast. Ja, ik zal nooit zeggen 100% uit principe. Maar kijk, door de jaren heen is het steeds plausibeler geworden. Zeker de laatste decennia met wat er op archeologisch gebied gebeurt. Momenteel wordt er in Leeuwarden een opgraving gedaan vlakbij het oude Waaggebouw.
En er waren weer krantenkoppen van veel ouder en veel groter dan altijd werd aangenomen. En vorig jaar was het in Den Burg op Texel vergelijkbaar. De oude Ringburgwal, die was nog 500 jaar ouder dan ze altijd dachten en nog veel groter. En dat soort ontdekkingen worden steeds meer gedaan. In Duitsland was een aantal jaar, dat was al meer dan 10 jaar geleden denk ik, een heel slagveld gevonden. Of een heel massagraf van een slagveld. En dat werd gedateerd op de bronstijd. En toen zei ze ook, hoe is het mogelijk dat ze toen al zo'n groot leger konden organiseren? Want ze gingen er nog steeds vanuit dat het allemaal heel primitieve jager-verzamelaars waren. En zo. Hoe konden die nou met z'n allen zo'n groot leger samenstellen? In de 19e eeuw, toen dit bekend werd, was het nog heel moeilijk voorstelbaar, een deel van de informatie hierin. Maar door de jaren heen wordt het steeds plausibeler. En dat zou andersom zijn, wanneer dit in de 19e eeuw bedacht was. Tenzij iemand heel visionair en channelt en zo. Maar dat, goed, kunnen we nu hier zeggen, maar dat is geen wetenschappelijk theorie. Maar Jan, het is toch eigenlijk een beetje wachten totdat er echt mensen uit de academische wereld hier zich over durven willen buigen en hier een keer een verslag van maken of een onderzoek naar doen. Hoe lang gaat dit? Dat kan toch niet lang meer uitblijven? Nou, dat was ook een van de redenen dat ik die Engelse vertaling wilde hebben. Omdat dat taboe, wat kennelijk hier in Nederland bestaat, in de academische wereld, in andere landen niet zo geldt. Daar zullen ze tot nu toe hebben vertrouwd, de weinigen die al van het bestaan weten, zullen hebben vertrouwd op de Nederlandse deskundigen, op het oordeel daarvan. Maar er is heel weinig gepubliceerd. Ja, dat proefschrift uit 2004, dat is dus een heel dik boek, of een vrij dik boek, met die theorie over die complottheorie, echt werkelijk. Maar die stelde zich niet als hoofdvraag, ook niet als bijvraag van, kan het authentiek zijn of niet? Die ging er gewoon vanuit. En dat is eigenlijk sinds 1876 al zo geweest. Dus er zijn wel een paar mensen die het hebben onderzocht en hebben geprobeerd om argumenten te presenteren. Kijk, die Ottema die het ooit heeft vertaald als eerste, die had al in die tijd redelijk goede argumenten waar nooit serieus op in is gegaan. En dan was er in begin jaren 40 en een tweede druk in begin jaren 50. Die heette Overwijn. Maar die hadden zoveel, die maakten er zoveel theorieën omheen over Atlantis en over de Maya's, dat het ook eigenlijk weer heel erg ingewikkeld werd. Dus dat heb ik bewust niet gedaan. Ik laat de teksten voor zichzelf spreken en ik maak ze toegankelijk voor andere onderzoekers. Ja, zo ziet het eruit. En ik hoop dus ook dat andere onderzoekers in het buitenland er misschien mee aan de slag gaan. Er zijn in ieder geval al een aantal zeer getalenteerde jonge onderzoekers en studenten heel enthousiast mee bezig. En het zou een enorme afgang zijn voor de Nederlandse academische wereld als uiteindelijk dit authentiek blijft te zijn. En ja, dan worden echt het lachertje van de internationale onderzoeksgemeenschap op dit gebied. Wat ik me ook te binnen schoot, Jan, is dat kijk, dit zijn dus verzamelde geschriften, die heb je gebundeld, maar het zou toch ook aannemelijk zijn dat er in andere landen rond Nederland dit soort geschriften gevonden worden, of andere teksten, oude teksten, die dit weer prachtig aanvullen, weet je wel? Ben je daar ook een beetje naar op zoek? Niet actief, wel voor een deel bij een deel van de familie die volgens mij nog een paar stukken hiervan in bezit heeft. Dat is een ingewikkeld verhaal, maar we moeten sowieso beseffen dat wat we aan oude bronnen hebben over die tijd is heel beperkt. Dat is echt een fractie van wat er ooit is geweest. En wat er bekend is en wat toegankelijk is ook nog maar een deel van wat er bestaat. Want er zijn geheime archieven, bijvoorbeeld van het Vaticaan. Maar ook hele rijke verzamelaars die in hun eigen bezit van alles hebben. Dat is al een paar honderd jaar zo dat het een heel aantrekkelijk is om dit soort geschriften te verzamelen. Dus de mensen die het meeste geld hebben hier altijd op geaast. Dus in privécollecties en voor een deel geheime archieven. En voor een deel ook nog wel. Het is ook best mogelijk dat er bij opgravingen of bij onderwaterarcheologie, zeker bij Nederland, het Zuiderzeegebied, is gewoon heel veel in de grond gezakt en zand eroverheen en zo.
dat er toch wel dingen nog tevoorschijn komen. En uit de depots van musea. Ik was een keer in Keulen in het Römisch-Germanisches Museum. En daar zag ik een potscherf waarbij een naam erin gekrast was. En dat was de naam Horus. En de letter H was precies de H vanuit dit handschrift. En die heb ik verder nooit gezien op andere inscripties in het Latijn. Maar ja, dat is dan één hele kleine aanwijzing. Er zijn heel veel varianten van hoe Latijn en Grieks vroeger geschreven werd. Echt niet alleen van hoe we het op school leren. En ja, als ze daar eenmaal naar zouden gaan zoeken, dan zouden ze vast nog veel meer vinden. Dat denk ik. Maar je wordt ook niet benaderd nu je dit boek hebt gemaakt, dat mensen zeggen van, nou, ik heb nog iets in mijn privécollectie. Nog niet. Maar nou, misschien kan ik dat wel even vertellen. Kijk, het verhaal van die Over de Linden was dus dat hij het van zijn tante had gekregen. Toen die weduwe was geworden. En die tante woonde bij zijn opa in Enkhuizen. Bij zijn grootvader. En hij was dus de nakomeling die naam Over de Linden nog had. En er is een verklaring van iemand vanuit de jaren 30. Dat was toen een oude man en die herinnerde hij zich dat hij had gehoord van die familie dat die Cornelis Over de Linden dat handschrift had gestolen van zijn nicht en tante en niet had gekregen. En dat is, dus de kans is klein dat die man dat zomaar verzonnen had en erover gelogen had. En dat zou verklaren waarom de verklaringen van die Over de Linden zelf daarover een beetje wisselend zijn. En ik geloof dus, dat zou in heel veel zou dat verklaren, dat die grootvader, die heeft zijn schoonzoon, vermoed ik, ingewijd in de geheimen van dit handschrift. En het ook leren lezen en zo. En verteld wat er allemaal in stond. Ah, oké. Dus dat was een aangetrouwde oom van deze Cornelis Over de Linden. En die Cornelis, die had gehoord dat er een heel oud familiegeschrift was. Die wilde dat graag hebben. En die vond dat hij er recht op had, omdat hij die familienaam had. Maar hij is nooit ingewijd geweest. En die aangetrouwde oom, die heeft het weer aan zijn schoonzoon uitgelegd. En die werd als timmerman later een hele hoge, een soort van bisschop van het apostolisch genootschap in Enkhuizen. En dat is heel opmerkelijk. Ik denk dat die dus er zijn een paar delen die ontbreken in het handschrift. Hè. Er zijn soms 20 bladzijden overgeslagen en nog eens ergens anders 2 bladzijden. En aan het eind loopt het ook ineens af. Dus wat ik vermoed is dat toen die Cornelis Over de Linden naar Enkhuizen kwam om het op te halen, dat hij misschien het huis in is gestormd en gewoon gepakt heeft of gezegd van ik wil het nu hebben, geef hier of zo, wat dan ook. En daarom heeft die familie daar later ook nooit meer over gepraat, want kijk, hij werd in de kranten al heel snel belachelijk gemaakt en er werd gezegd van ja, hij heeft het allemaal zelf bedacht en zo. Dus die familie heeft zich stilgehouden. Die hadden misschien ook wel een kopie ervan, plus die ontbrekende delen. Want een van de nazaten van die familie is later weer met een Over de Linden van een andere tak getrouwd. Wat ook wel heel toevallig is. Heel bijzonder, ja. En ik heb dus niet nazaten daarvan in de huidige tijd kunnen terugvinden. Maar ik ken wel iemand die een soort privédetective is en die zegt van ik weet misschien wel manieren om die mensen toch te vinden. En ja, ze kunnen wel in het buitenland wonen en die tak kan wel uitgestorven zijn. Het kan zoek zijn. Het kan ook zijn dat ze zeggen dat ze toen hebben gedacht van nou, wij houden dit echt voor ons. Want we weten wat er met oom of neef Cornelis gebeurd is. Die werd beschuldigd van dat hij het zelf bedacht had en van een oplichter te zijn. Ja, en dat is eigenlijk ook heel, ik vind het heel kwalijk hè, dat mensen die zich niet kunnen verdedigen ervan worden beschuldigd. Ook die taalkundigen, volgens die theorie van Goffie Jensma, van dat proefschrift. Dat ze echt schaamteloze leugenaars zijn geweest. En er wordt ook gezegd bijvoorbeeld van die Jan Ottema, die klassicus uit Leeuwarden, die bestuurslid van het Fries Genootschap destijds, die het vertaald heeft. Goffie Jensma heeft in zijn proefschrift geschreven van die zou zelfmoord hebben gepleegd toen hij erachter kwam, helemaal aan het eind, dat hij zich toch vergist had. Met een voetnoot erbij dat deze Jensma dat gehoord heeft van 2 oude mannen uit Leeuwarden. Nou, deze 2 oude mannen zijn geboren 50 jaar na de dood van deze Ottema.
Oké. Dus hoe betrouwbaar is die informatie? Ze hebben het gehoord. Ja, dat kan wel een hele gemene roddel zijn geweest van mensen die een hekel hadden aan het Oeralinde-boek of aan die Ottoma. Het is niet eens zeker dat hij zelfmoord heeft gepleegd. Daar is geen, in de overlijdensakte staat niet doodsoorzaak of zo. Er is niet één brief van de familie of een briefje van hemzelf. Maar in de vertaling van Jensma, die 2 jaar na dat proefschrift kwam, heeft hij het geschreven alsof het een feit is. Toen Ottoma inzag dat het allemaal toch nep was, verhing hij zich. Kon hij niet leven met die afgang en verhing hij zich. En het is zo irritant, want nu is er vorig jaar een boek gepubliceerd van een nazaat van deze Cornelis over de Linden. De geheime portretten van Mondriaan. Want een kleinzoon van Cornelis over de Linden was een goede vriend van Mondriaan. En die heeft zijn hele gezin, vrouw, kinderen, hij zelf en zijn kinderen allemaal laten portretteren door Mondriaan. En een zus van hem, dus een kleindochter van Overlinde, had waarschijnlijk een relatie met... die had waarschijnlijk een relatie met Mondriaan. En een dochter van... nu wordt het ingewikkeld. In ieder geval, een achterkleindochter van Cornelis Overlinde was getrouwd met Max Euwe. Dus dat was ook een familie die vanuit eigenlijk, redelijk eenvoudige familie uit Den Helder. Nou ja, scheepstimmerbasis, dat is natuurlijk al redelijk wel wat. Ik heb een zijspoor ben ik ingeslagen. Ik weet niet meer waar ik naartoe kom. Dat maakt niet uit. Maar, dat boek, die nazaat van Cornelis Overlinde, die schrijft het dan ook weer zomaar over. Van Ottoma werd gek toen hij erachter kwam dat het toch nep was. En toen heeft hij zichzelf opgehangen. Daar kan ik dus heel slecht tegen. Hè. En ik voel bijna de zielen van die mensen gewoon lijden onder dit soort onrecht. Nu komen we wel een beetje op het terrein waar jullie het vaker over hebben. Ja, nee, maar dat is heel begrijpelijk. Ook fijn dat je het met ons deelt, want je bent best openhartig en dat vind ik heel mooi. Want het gaat nog wel ergens over, hè? Het is... ik zie ook al die teksten. Het zijn allemaal losse geschriften, losse verhalen. En wat ik zelf wel ergens heel charmant vind, maar ook wel weer lastig, is dat het dus over een hele lange tijd gaat. En het gaat dus steeds weer over iemand anders die even weer een tijdsgewricht etaleert, zeg maar. En dus het zijn steeds weer andere mensen, maar ook weer steeds weer dezelfde mensen die eigenlijk beweren dat we ons ergens voor moeten behoeden en dat er allemaal dingen gebeuren. Dus dat maakt het, dat vind ik wel een interessant feit. Want, want je kunt niet zo makkelijk zeggen, want dit zijn de Vriezen. Want het waren steeds andere mensen, maar wel aan elkaar verwant natuurlijk. Ja. Ten eerste over die chronologie tussen de teksten. Ik heb nu op de website, er is een deel, het adres is wiki.oeralinde.org. Daar heb ik nu de hele nieuwste versie van de Engelse vertaling opstaan. En dat is heel makkelijk te navigeren. Ook die chronologische leesvolgorde. Dus je kunt de volgorde van het boek volgen. Maar je kunt ook de chronologische volgorde, waarbij de teksten die bij dezelfde periode horen, meer in volgorde zijn gezet. Daar is ook al een begin van een wiki, waarbij de hoofdpersonen en plaatsen, dat je die kunt opzoeken en daar informatie over kan zien. Dus dat wordt een bron. Ja, het is niet zoals een roman of een historisch boek met een begin en een eind en je leest het en dan weet je het. Nee. En dat is ook leuk. Dat vind ik ook leuk. Dat vind ik het leuk aan. Want je moet ook een beetje zelf nadenken. Je wordt een beetje uitgedaagd. Oké, verplaats je nou eens even in die tijd. En wat wordt hier nou gezegd? En dat vind ik eigenlijk wel. Het is ook een beetje een soort mysterie en spannend eigenlijk ook wel. Ja, en dit zou je ook verwachten als het inderdaad verschillende teksten van verschillende auteurs van verschillende tijden zijn, die bij elkaar zijn gevoegd. Dan is dat niet chronologisch en dan heeft dat niet een volgorde. En dan heeft het ook verschillende stijlen, want dat is ook nog zo. Tussen de teksten is een duidelijk onderscheid tussen sommige teksten in spelling, woordkeus, stijl. Ja, en dan zullen ze zeggen van ja, dat is allemaal gedaan om de illusie van authenticiteit nog meer te versterken. Ja, en hoeveel mensen zouden er in de 19e eeuw die oorspronkelijke taal gaan lezen? Die lezen natuurlijk alleen de vertaling.
Dus ja, dat is inderdaad bijna lachwekkend. Wat is nou de link met Atlant of Atlantis? Ja, dus dat was in ieder geval hun referentie van tijd. En dat is al op zich wel bijzonder. Want je gebruikt een geologische gebeurtenis die op de hele wereld heeft plaatsgevonden als een startpunt van je tijd. En niet zoals wij de geboorte van Christus, en we weten niet eens wanneer hij precies geboren is en of die teksten wel allemaal. Dus het is eigenlijk meer zinniger om zo'n soort punt te gebruiken als een referentie van tijd. Maar het is niet zo dat zij van Atlantis afstammen, volgens deze teksten. Ze suggereerden eerder dat een ander volk, de Finna's, daar vandaan kwamen. En dat ze door het verzinken van dat land eigenlijk een bedreiging werden, want ze kwamen nieuw land zoeken. En toen kwamen er die invasies en zo. Ja, want het En Atlant stond ook voor het oude land, hè? Ja, Dus dat betekent het oude land, het oud land. Dus we weten niet waar het was. Nee. En het kan ook betekenen dat het gewoon de oude wereld was. Hè. Toen deze teksten voor het eerst werden verzameld, toen was het al 1600 jaar geleden dat het land verzonken was. Dus moet je je voorstellen, wat weten wij van 1600 jaar geleden? 4e eeuw, 5e eeuw, de Goten. Dat is nog zoiets. Hè. Je zijn het de Friezen. Ze noemen zichzelf de Freya's. Of Freya's kinderen, Freya's volk. Het is duidelijk dat het woord Friese en Friesland, Vrijheidsland, daarvan afgeleid zou zijn. Maar de Goten, wat we weten van de Goten, en dat is ook maar heel weinig. Hè? Er is ook een bron van Jordanes, de Getica. Daar zijn de namen van een aantal koningen perfect vanuit deze taal te verklaren. Sommige namen komen hier zelfs ook in voor. En misschien waren het zelfs dezelfde mensen. En dat speelde zich dan veel meer af in het oosten van Europa, zuidoosten. Maar het is best mogelijk dat het toch hetzelfde volk ook was. Die gewoon verschillende namen had. Net zoals de Germanen, de Saksen, de Duits. Wij zeggen Duitsland en Duitsland. En in het Engels zeggen ze Germany. En in het Fins zeggen ze Saxa. Dus er zijn er verschillende namen voor hetzelfde gebied en voor hetzelfde volk. En dat gold toen ook al. Ja. Wat voelde jij bij het lezen, Niels? Goeie vraag. Ja, er zit wel een lading op. Dat kan ik wel bevestigen. Dat het leeft. Het vertelt meer dan alleen maar. Je zit er helemaal in gelijk. Je wordt erin meegezogen. En het is. Maar wat ik al net al zei, het laat jezelf ook nadenken. Want je wordt eigenlijk in een soort episode word je ingesleurd. Echt in een soort tijdsgewricht. En alsof je er eventjes in staat zelf. Dat je even mee mag kijken van, hé, wacht even, als dit gezegd wordt. Wow, wat betekent dat niet voor de rest van het hele verhaal? En dus het is ik vind het meeslepend eigenlijk. En het zou heel mooi zijn als dit een mooi vervolg krijgt in de toekomst van. Ja, ik zou graag een film willen zien of een serie of zo. Dat lijkt me echt fantastisch. Of, ook al, dat kan bij elk geschrift kan er een heel mooi verhaal bij worden gemaakt. Dus het is echt het heeft heel veel potentie. Dus dat, ja. Ik kan u ook verklappen dat er iemand is die erover denkt om een soort kinderboek te maken. En niet per se met alles wat hierin staat, maar de meest geschikte dingen. Of dingen die je ook aan kinderen kan uitleggen en op een eenvoudige manier. Zoiets zou ook ontzettend leuk zijn. En inderdaad, en wat ik met die taal wil doen is, neem ik me al heel lang voor, video's maken waarin ik in ieder geval die taal ook toegankelijker maak. En van sommige scènes uit het boek zou je prachtige verfilmingen kunnen maken. Al is het maar van een filmpje van 10 minuten of van een kwartier of zo. Maar ook zeker, er zou zeker ook een speelfilm gemaakt kunnen worden. Wat leren we nou van deze geschriften, Jan? Als je het gewoon even van een afstandje bekijkt, wat wordt hier nou eigenlijk gezegd? Ten eerste heel erg veel, maar en wat me nu te binnen schiet, is dat het in vergelijking met het Oude Testament, want dat is de tekst waarmee onze cultuur, waarmee onze voorouders zich heel veel hebben bezig gehouden, vooral de protestanten dan, denk ik. Daar staan een aantal dingen in
die op mijzelf niet zo geloofwaardig overkomen en ook niet zo heilzaam. Bijvoorbeeld het idee dat we allemaal als zondaars zijn geboren en vergeven moeten worden. Of dat de God, de schepper, dat die offers wil, mensenoffers. Of hele wrede straffen. Of soms een volk, zijn uitverkoren volk aanzet tot het uitmoorden van een ander volk of zo. Omdat ze niet precies het goede geloof hebben of zo. Of die aanbeden en vereerd wil worden. 10 geboden met gij zult niet doden. Maar vervolgens ook allerlei geboden van ja, iemand die een heks is of die homoseksueel is, die mag je niet laten leven. Of met andere woorden, die moet je juist wel doden. En wie bepaalt dan dat iemand een heks is? Er zijn allerlei tegenstrijdige dingen. Of, ja, dat heeft volgens mij ook echt geleid tot heel veel ellende. Of heel veel geestelijk leed ook. Hè? Mensen die toch proberen dat allemaal op een rijtje te zetten. En vaak heb je daar ook een dominee voor nodig om toch allerlei van dat soort kromme dingen weer goed te praten. Terwijl deze teksten eigenlijk heel van wat hier beweerd wordt is heel duidelijk te herkennen als waar, als logisch. Dingen die gewoon een 12-jarig kind kan begrijpen. Ja, maar er zit ook best wel wat spiritualiteit in, is me opgevallen. Ja. En ook, dus vooral daar wordt dan gezien, hè, waar alles uit voortkomt. Oeralda, dus de oeroude, oeralda. En het woord wereld zou er ook vanaf komen. Vooral. En ook wat, een van die teksten stond ook iets wat doorgaat voor alles zit in jezelf, weet je. En soortgelijk iets hoor. Maar Ja. dat haal ik er ook uit. Ik denk van ja, er zit zoveel kennis in. Dat wisten ze dus toen al. Dat is voor iedereen is dit een er zit zoveel lering en wijsheid in. Ja, wat je net zegt, zal ik even verduidelijken. Ze zeiden dat wat goed en wat kwaad is, kan je in je hart voelen als je niet bedorven bent. Dus Kijk, dat is tenzij je mooi. bedorven bent. Ja. En daar heb je dus ook niet, heel veel van die geboden zijn zo vanzelfsprekend. Ja, gij zult niet doden, gij zult niet stelen. Iemand die normaal goed is opgevoed, die weet dat ook. En een grappig detail wat hierin staat bijvoorbeeld, als iemand heel slecht was, dan werd hij niet alleen zelf gestraft, maar ook zijn moeder. Omdat zijn moeder hem kennelijk niet goed had opgevoed. Ja, en het was ook heel, eventjes weer verder te gaan op de inhoud. Die Friese, om ze maar even zo te noemen, Ja. die hadden ook hele duidelijke afspraken van oké, als je ervoor kiest om niet meer bij ons te horen, dan kan vrijheid kan niet meer over jou waken. En als je dan besluit om bij een ander volk mee te gaan, of met een vrouw te trouwen van een ander volk, dan kun je eigenlijk niet meer terugkeren. Ja, dus dat mocht wel. Als een dochter of een zoon met iemand van een ander volk verder wilde, dan moesten ze eerst uitleggen dat dat geen goed idee was. Maar uiteindelijk hadden ze wel die vrijheid. Maar dan mochten ze dus niet terugkomen. Dat staat dan in de primaire wetten. En ik weet niet of die altijd hebben gegolden tot en met het einde. Freya's tekst, hè? Daarin staat dat. En dat Freya niet over je mag waken, dat staat daar inderdaad in. Als je vrijheid opgeeft. Of de vrijheid van een ander neemt. Ja. En dat vrij zijn, dus je eigen meester zijn. En dat is ook belangrijk. Omdat die slavenmentaliteit, die ze heel erg hekelden. Die leidt ertoe dat een kleine groep mensen heel veel macht krijgt. Steeds meer macht. En het is ook heel makkelijk om je te laten zeggen wat je moet doen en wat je niet mag doen. En wat je wel of niet mag geloven. Een deel van de mensen is zo. En dat leidt er dus toe dat een kleine groep steeds meer macht krijgt. En ja, macht corrumpeert, zeggen ze wel eens. En ik geloof dat dat waar is. En ik denk dat ze dat toen ook heel duidelijk zagen. Dat soort macht is niet gezond en leidt tot heel veel ellende. En dat was de reden waarom die vrijheid zo belangrijk was. En dus niet... want dat staat dan ook in die tekst over Freya. Dat ze haar kinderen zou leren deugden, maar ook zelfdwang. En dat betekent niet alleen jezelf bedwingen, maar ook jezelf motiveren. Ja. En als je dat kan, heb je geen meester nodig en dan wil je dat ook niet. Nee, precies.
Wat me even te binnen schiet ook, want ze waren zich dus heel bewust van dat als je je laat inmengen door andere volkeren, dat je vrijheid kan ontnemen en dat het gevaarlijk kan zijn. Maar hoe wisten zij dat dan? Want hadden ze dat dus al een keer eerder meegemaakt, zou je zeggen, voordat ze aan het vasteland kwamen? Nou, het was een zeevarend volk, dus ze kwamen op heel veel plaatsen. En ze handelden ook wel met andere volkeren. En soms konden ze zich ergens, konden ze een kolonie ergens beginnen. En dan in overleg. Een van dat was die Minno, of dat zou misschien Minos, koning Minos de oudere zijn geweest. Die zei van als je een stuk land of een stuk water graag wilt hebben, in gebruik, in bezit, probeer het dan te ruilen. Je mag het nooit zomaar veroveren met geweld. Maar zo kwamen ze bijvoorbeeld ook bij Athene en ook op Kreta, was hij zelf dan geweest. En er staan een paar van dat soort ervaringen in. Van dat ze dan een tijd daar gewoond hebben, maar dan toch na een tijd, met name dan de priesters of de priestersprinsen die daar dan waren. Ja, dat was gewoon een hele andere mentaliteit, wat gewoon niet samenging, niet paste. En dus door schade en schande zullen ze wijzer geworden zijn. En dat zal de reden zijn waarom ze die wetten hebben. En ik denk ook wel, kijk, als ze vanaf die alleroudste teksten al die naam Freya, wat betekent de vrije, als ze zich daarmee identificeerden, of als ze dat zagen als de gepersonificeerde oermoeder, dat hoeft niet historisch te zijn, dan betekent het dus wel dat er ook duidelijk sprake was van onvrijheid in de wereld, toen al. Want anders hoefde je dat niet zo expliciet te zeggen. Er zullen dus duidelijk volkeren zijn geweest waarbij een kleine klasse heel veel macht had over een groep die ze als slaven gebruikten. Ja, en dit volksdeel zette zich daar heel duidelijk tegen af. Voor hun was het bijna heilig, die vrijheid. Ja, en dat is het voor sommige mensen nu nog steeds. Niet alleen in Nederland of in Friesland trouwens. Ja, het is ook geen toeval dat jij ermee bezig bent, volgens mij, Jan. Nee, ik denk het niet. Ja, er zijn een aantal hele interessante toevalligheden die daar denk ik toe geleid hebben. Waarom is dit zo persoonlijk voor jou? Ja, dat is een leuk verhaal misschien. In het bredere verband van jullie andere uitzendingen. Ik wist nooit goed wat ik moest gaan studeren. En ik was op de lagere school heel goed en dan gymnasium en zo. Maar vanaf de 4e, 5e wist ik het niet meer. En ik heb uiteindelijk wel een studie gekozen die ik heel interessant vond. Een beetje holistische kijk op de mens. Zowel fysiek als geestelijk. Bewegingswetenschappen, maar binnen die studie echt duidelijk vakken over bewustzijnsfilosofie. De hele anatomie, ook biomechanica en zo. Maar ja, ik had eigenlijk moeten promoveren om daarin verder te gaan. Ik heb het al afgemaakt. Ik had al hele interessante theorieën over Sheldrake bijvoorbeeld, Rupert Sheldrake, toen al, begin jaren 90. En de hoogleraren die ik had, die waren heel kritisch naar de medische wetenschap. Dus die zeiden, de farma-industrie heeft veel te veel macht en ze zijn veel te materialistisch. Ze zien de mens alleen maar als machine of zo. Terwijl heel veel klachten duidelijk psychosomatisch zijn of een zielsaspect hebben. Nou, later door levenservaring begreep ik dat nog veel beter, maar toen heb ik 7 jaar voor wat ooit Bioscoopond was gewerkt. Dat was gewoon een hele leuke, aan de buitenkant een hele leuke baan. Altijd gratis naar de bioscoop, gala-premières, op het eind ook omhoog gevallen en waarnemend algemeen secretaris. Dus woordvoerder en leiding over het kantoor en zaken met het ministerie van OCW en zo. Maar toen kwamen er in mijn plaats, na een reorganisatie, 3 senior directeuren. En ik was begin 30. Dus ik was opgebrand, maar ik kreeg een goede gouden handdruk mee. En toen had ik een paar vrienden om me heen die wat meer in het creatieve sector, kunstenaars. Ik ging wat meer experimenteren met bewustzijn, met geestverruimende middelen ook. Ik had ineens heel veel tijd en ik had ineens allerlei contacten die naar allerlei festivals gingen en zo. Dat was helemaal nieuw voor mij.
Er ging een wereld voor me open. En ik wilde eigenlijk niet meer dat soort werk doen. Ik had ook een heel vreemd cv. En ja, met paddo-trips ging ik altijd heel erg nadenken over de oorsprong van taal en van bewustzijn. En dat had er denk ik wel mee te maken dat ik ook als tiener al heel veel stamboomonderzoek had gedaan. Dus wacht even, dus in paddo-trips Ja. ging je daar heel erg over nadenken, zeg maar. Ja, wat betekenen woorden oorspronkelijk en zo. En, als ik vroeger als tiener niet kon slapen, dan ging ik me voorstellen dat ik door de tijd kon reizen. En dat ik voorouders kon bezoeken en ze dingen kon vragen en zo. En ja, wat ik dan moest doen. En er was er één speciale plek, een put of een waar ik dan door de tijd kon reizen. Zo'n portaal. Nou, gewoon, Oh, gaaf zeg. Waarom doe je dat nou niet meer dan? dat doe ik nog steeds wel af en toe. Maar zo ben ik denk ik een beetje gewend geraakt, ook aan het nadenken over andere tijden. Ja, toevalligheden. Heb je bewust deze datum gekozen voor het interview? Jongen, wij plannen alles. Ja. Vandaag is Valentijnsdag. Ik weet niet of het vandaag ook gelijk al online komt, maar 14 februari. Ja. En dat is wel leuk, want de 2 grote Nederlandse interviews die ik heb gedaan, waren bij na Valentijn, bij V for Valentine. Ja, Oh, dat klopt ja. ja. En toen ik dus gestopt was met werken, of vlak daarvoor, dit is een verhaal, ja, heb ik nog niet eerder in het openbaar verteld, maar dat is eigenlijk wel heel grappig. En een vriendin van mij, die schrijfster was, ambiërend toen nog, want ze was bezig met een debuut, woonde mij op zolder, omdat ze geen geld had en ze had geen woning. En ik had een ruime zolder in Amsterdam in het centrum. En ze heeft daarmee debutantenprijs gewonnen. En het boek heet Na Valentijn. En daarna, omdat ik zo zoekende was van wat moet ik nou doen en zo. En er ging een hele wereld voor me open op bewustzijnsgebied. Ik ging me ineens in andere lagen van bewustzijn, zowel hoger als lager, ging ik verkennen. Ja, echt als psychonaut. Maar ook echt gewoon roekeloos. Een paar jaar lang. En ik ging heel ver, echt heel ver. Maar het grote visioen wat ik had, en ik kon niet meer stoppen met schrijven, was dat ik een boek zou schrijven en dat had met Freya te maken. En in dat boek van haar komt dat ook trouwens voor, Freya. Nee, echt waar? Ja. Wauw. Toen ken ik Oeralinda nog niet. Nee. Maar in het visioen wat ik had, zou ik dus een boek schrijven dat met Freya te maken en het zou internationale relevantie of zoiets krijgen. Nou, dat kon je echt uitleggen als grootheidswaan. Ik was ook heel ongeduldig en dingen die ik geschreven had, begonnen ook te gebeuren. Op een hele rare manier. Ja. Dat kan voor een deel waan zijn geweest. Je kunt je vanzelf van alles wijsmaken en erin gaan geloven. En ik was duidelijk achteraf gezien in een fase van verandering van wereldbeeld, zelfbeeld. Een soort van wedergeboorte, waarbij je hele oude ego loslaat. Oude patronen, oude trauma's en zo. En dan is er een fase waarbij je eigenlijk weinig houvast hebt met de werkelijkheid. En het heeft een functie. Want daarna ga je alles weer opnieuw ontdekken en dan ga je alles op zijn juiste plek zetten. Het is net als het defragmenteren van een harde computer, van een harde schijf. Ja. En het installeren van een nieuw besturingssysteem. Ik had een heel oud, niet goed werkend. Ik was jarenlang eigenlijk chronisch depressief. Toen ik ook die goede baan had en zo. En een huwelijk wat mislukte. Allerlei korte relaties. Heel veel ging eigenlijk helemaal niet goed. En dat had echt wel wat te maken met hele oude trauma's ook wel. Maar, dus dit was een helingsproces. Maar omdat het vanuit de artsen in mijn familie en mijn omgeving, studievrienden, direct werd herkend als een typische manie of psychose, werd ik ook direct in dat hokje geplaatst en met de bijbehorende medicatie daarbij. Vanuit mijn eigen achtergrond, van mijn studie en wat ik wist van bewustzijn, begreep ik dat dat niet de enige
en niet de juiste kijk hierop was. En dat het duidelijk een heel helend proces was. Maar ik ben er niet goed in begeleid. Ik ben erin tegengewerkt. En ik heb in dat hele proces ook echt wel hele erge dingen meegemaakt. Zoals onvrijwillige behandeling. Gedwongen opsluiting, gedwongen medicatie. Jezus. Echt, 2 keer in 2005 en 2 keer in 2007. En bij een aantal van die keren was ik ook echt wel een beetje de weg kwijt. Maar ik heb het overleefd, ondanks deze zogenaamde hulp en niet dankzij. Want er waren ook een paar jonge vrouwen die ik kende, heel getalenteerd, heel intelligent, die in diezelfde situatie terechtkwamen. En die hebben direct daarna hun leven beëindigd. En dat was bij mij ook heel dichtbij, want dat was echt folter, geestelijke folter. Omdat ik de allereerste keer dat ik wakker werd in zo'n isolatiecel, ze hadden me al zoveel medicatie gegeven dat ik gewoon 2 weken geheugen kwijt was. En ik wist niet waar ik was. En mijn bewustzijn was nog wel zo dat een uur honderden jaren leek. Soms. Mijn tijdswaarneming was heel anders. Tegenwoordig is er veel meer bekend over bijna doodervaringen. Waarbij je ook de tijd helemaal los kan laten. En een heel overzicht van je leven kan hebben. Vlak voordat je het licht kan zien en zo. Heel extatisch. Dat soort ervaringen had ik heel duidelijk gehad. En in die isolatiecel, dat was misschien maar 2 of 3 dagen. Maar dat leek een eeuwigheid. En ik wist niet waar ik was. Ik hoorde mensen gillen in andere cellen. Ik dacht echt van, iemand heeft me verkocht voor mijn organen of zo. Zo. Ja. Nou, dit was zwaar traumatisch. En ook dat je daarna nooit hierover kan praten. Dat ze allemaal zeggen, ja, dit zijn typische symptomen van deze geestesziekte. En leg je dan maar wanneer dat je de rest van je leven medicatie moet nemen en zo. En dat je, gelukkig kon ik uiteindelijk via een antroposofische zorgboerderij revalideren en ook van die medicatie af, geleidelijk. Het ging allemaal veilig, onder toezicht en zo, en in een gezonde omgeving. En daarna heb ik nooit meer dat soort klachten gehad. Zelf ook geen depressies meer. Dus ik ben er veel sterker uitgekomen dan dat ik daarin ging. Toen ik nog een ogenschijnlijk hele goede baan had en zo, en een goede opleiding. Maar daarna was ik het zoekende. En Ben je toen erachter ontdekte ik gekomen, deze tekst. ben je erachter gekomen wat je in die 2 weken gedaan had, achteraf nog? Of, Ja, wel later kon ik het reconstrueren met die vriendin die ik had. En wist ik wel ongeveer wat er gebeurd was, ja. En het was ook best wel moeilijk voor de mensen in mijn directe omgeving. Alleen, als ik dus wel daarin begeleid was, in plaats van heel erg tegengewerkt. Want het beleid is dat ze het zoveel mogelijk de kop indrukken. En kijk, als je ziel heel lang opgesloten is geweest in een soort leven, in een soort van realiteitswaarneming die niet klopt, die niet gunstig is. Het is net als een dam die ineens doorbreekt. Dan komt er heel veel energie vrij. En als je zegt van goed, laat het maar gebeuren en ga in een veilige omgeving, ga bijvoorbeeld even in een huisje in het bos en ga dan lekker schrijven en zo. En dan slaap je 3 nachten niet achter elkaar, dat is allemaal niet erg. Komt wel goed. Ja, dan was dat vanzelf gestabiliseerd. Maar omdat ik nu geconfronteerd werd met al die angst van mensen die zeiden van ik heb ook iemand gekend die manisch was en die heeft zelfmoord gepleegd. Nou ja, en dat soort dingen worden op je geprojecteerd. Ja. En dat is heel destructief en schadelijk. Plus er is toch duidelijk wel een echt stigma, want veel mensen die ik kende uit studententijd en zo, die wilden gewoon niks meer met me te maken hebben. Ik heb daarna ook echt jarenlang als een soort kluizenaar rondreizend vaak wel geleefd ook. Maar die eerste 2 jaar echt steeds meer blowen en steeds meer vluchten uit de dagelijkse realiteit. Omdat het zo deprimerend was. Hoe ik daar totaal niet
over kon praten. Ja. En dat hoor je dus ook van mensen die een bijna doodervaring hebben gehad. Hè? Na zo'n ervaring kunnen ze soms heel moeilijk dat in hun leven integreren. En daarna, dus ik kan het nu zeggen omdat het overduidelijk is dat ik hier, dat het ver achter me ligt, 20 jaar bijna. En ik heb nu 5 kinderen en een eigen huis hier in Drenthe en inmiddels dit boek gepubliceerd. Dus ja, maar over die toevalligheden, hè. Dat boek heette Na Valentijn en daarna ben ik dus helemaal in die trip gekomen van ik ga een boek schrijven. Ik hoef niet meer zo'n carrière te hebben en het komt allemaal wel goed. En ik kreeg een heel ander soort spiritualiteit. Ik ging vertrouwen op het lot of dat op het goede moment het juiste gebeurt. En dat bleek ook altijd zo te zijn. Ik heb daarna een veel rijker leven gehad. En, nou ja, maar dat Valentijn speelde dus wel een rol in de hele ontstaansgeschiedenis van nu dit boek. En ja, nog meer toevalligheden, wat wel grappig is, dan... ik vroeg me altijd al af, wat betekent mijn familienaam eigenlijk? Ot, O-T-T. Ja, kennelijk duidelijk een Duitsstalige naam. Een verre voorvader kwam ook rond 1730, 1720 als ruiter in een Nederlands regiment. Maar verder wat die naam betekent, geen idee. En toen in deze teksten, in het scheppingsverhaal, komt het woord Ot, maar dan gespeld O-D. Nou, net als God in het Duits ook G-O-T-T is het woord O-D in het Duits O-T-T geworden. En dat heeft alles te maken met vruchtbaarheid en met voortplanting. Dus ik ben letterlijk Jan met een korte achternaam. Ja. Nou ja, ik kwam er door deze teksten achter wat die naam betekende. En het wordt ook door andere dingen bevestigd hoor. Het woord odebaar is een oud woord voor ooievaar. En dat woord ot, in de eerste vertaling werd dat ten onrechte gerelateerd aan Latijn odium, wat haat betekent. Jan, kan ik zeggen, of kunnen we zeggen dat na dat hele proces bij jou, dat de spiritualiteit jou ook wel heeft gered? Ja, zeker. Ja. Maar dat is gewoon zo'n duidelijke realiteit dat daar eigenlijk nooit ook twijfel aan is geweest. En daar komt bij, als je dus helemaal op jezelf bent aangewezen en echt niemand meer om je heen hebt. En ik keek al geen televisie meer, las geen kranten meer en zo. Dus... En dan veel in de natuur lopen. En vooral, ik was een half jaar in Australië. Waar ik heel veel in de natuur ben geweest. Ja, en dan komen de vogeltjes op je schouder zitten en zo. En één dag stond ik aan bij een baai. Gewoon een soort yoga te doen, of qigong. En ik was op mijn manier bezig, heel intuïtief, met een soort heilzaam, helend werk of zo. Nou, ik kan erom lachen, maar de volgende dag, of een paar dagen later, zeiden ze dat er voor het eerst sinds 30 jaar weer walvissen in die baai, jonge walvissen, weer waren gezien. Nou, dat soort dingen, ik heb zoveel van dat soort voorbeelden, maar ja, dan ontdek je dus dat... Ja, dat wist ik van mijn studie eigenlijk ook al wel. Dat je hebt je eigen persoonlijke bewustzijn. Maar vooral bij bijvoorbeeld vogels of vissen zie je dat ze als een zwerm of als een school vissen ook een gedeeld groepsbewustzijn hebben. En dat heb je als mens, die aanleg of die mogelijkheid heb je ook. En de aboriginals weten dat toch heel goed. En ook in het Noors is een werkwoord. Als een vrouw aanvoelt dat haar man bijna thuis komt, nou op zee geweest te zijn, daar is een werkwoord voor. Dus dat voel je gewoon. En Rupert Sheldrake heeft er trouwens ook onderzoek naar gedaan, dat huisdieren kunnen voelen wanneer het baasje thuis komt bijvoorbeeld. Ik wou net zeggen, ja. Dus we zijn met ons bewustzijn niet alleen maar in onze hersenen of zo, maar daar kun je kunt in hogere lagen, maar je kunt ook op cellulair niveau, je kunt in je lijf gaan kijken waar zit een bepaalde blokkade en waar kan je het beter laten stromen en zo. Dus als je het eenmaal begrijpt, het is net zoiets als, ja, dan kan je daarna niet meer in andere dingen geloven die er totaal mee in strijd zijn. Je kijkt als het ware door die leugens, kijk je doorheen, hè? Ja, en dat is eigenlijk hiermee ook zo en met sommige dingen op medisch gebied. Kijk, als je bent opgeleid als arts en je bent als 20-jarige heel ambitieus begonnen en je wilt mensen helpen en zo. En je gelooft heilig, ja echt heilig soms in
de veiligheid en de nut en noodzaak van vaccins, dan is het heel moeilijk om daar afstand van te nemen. Want dan voelt het alsof je hele wereld in elkaar stort. Maar als je eenmaal inziet dat die wetenschap daarachter heel wankel of heel dubieus is en dat er heel veel groot geld achter zit en belangen, ja, dan kan je ook niet meer terug naar zien hoe het officiële verhaal is. Hetzelfde geldt voor 11 september en zo, dat soort dingen. Dus hiermee ook, als je eraan wendt dat er een heel andere oude geschiedenis is dan wat in de geschiedenisboekjes staat. En in de series over, net zoals onlangs, wat vertelde ik in de podcast met jou voor de andere krant ook, Niels. Dat de Oud-Friezen hun kinderen zouden hebben geofferd aan de goden voor een betere oogst. Ja. Ja, dat deden andere volkeren misschien. Staat ook in het Oude Testament. Iemand die zijn zoon wil gaan offeren en dan zegt God op het laatste moment van nee, het hoeft toch niet, of zo. Ja. Dat past misschien bij andere volkeren wel, maar bij ons helemaal niet. En als je het eenmaal inziet, van dat wij heel lang eigenlijk een heersende religie hebben geweest, die voor een deel helemaal niet bij ons past. En steeds meer, ja, mijn grootouders namen daar al afstand van. En ik hoorde mijn oma dan nog echt mopperen, die schijnheiligheid van bepaalde religieuze mensen en zo. En ook nu, want ik ken hele lieve christenen, ook hier in het dorp. Maar als ik dan een keer naar zo'n doopdienst ga en ze beginnen erover dat de zonde van zo'n pasgeboren kind moeten worden. Ja, en dan hebben ze er allemaal een verklaring van om dat goed te praten. Maar ik vind het gewoon zo tegen mijn gevoel. Snap je? Nou, dat Ja, je. ik snap het heel goed. Weet je, ik vind het heel mooi dat je het ook met ons deelt, jouw persoonlijke ervaring. Dat is ook typisch Radio Gletscher, dat mag allemaal hier. Ja. En ik vind het heel fijn dat je die vrijheid hebt gevoeld om dat te delen. Want, Ja, weet je, ik was van tevoren eigenlijk niet van plan om zo persoonlijk te praten. Maar hier kan het. En ik denk dat het voor sommige mensen toch ook wel interessant is om te horen. En misschien voor het nageslacht. Maar Denk je dat die Valentijns-connectie met jou, met jouw naam ook te maken heeft? Want dat is met vruchtbaarheid. Dus ik weet niet precies waar die Valentijn misschien, voor ja, stond. dat verband had ik nog niet gezien. Maar ja, in ieder geval, nu het zegt. ik heb soms wel van die dingen gezien waarvan ik denk van nou, het is een soort van knipoog van de geestenwereld. Om ons even eraan te herinneren van, kijk eens, wat leuk. Ik ben geboren op 25 december, om 1 uur 's nachts precies, bij een witte kerst, op het moment dat de klok sloeg van de kerk. En Joel heeft in deze teksten ook een belangrijke rol, hè? Ja, en omdat ik niet in een christelijke familie werd opgevoed, was kerst gewoon mijn verjaardag. En ik had wel als klein kind het gevoel dat het een bijzondere verjaardag was. En dat iedereen het viert zo. Met extra mooie versieringen en zo, ja. Dus ergens had ik op ziels, als kleinkind wel het gevoel van, nou, het wordt iets bijzonders van mij verwacht of zo. En toen ik dan ook op de lagere school in zo'n dorp, ja, achteraf, nu zou je, als kinderen geluk hebben, kunnen ze naar school met iets meer uitdaging, want ik heb me in de laatste klasse erg verveeld. En later bij het gymnasium ook weer. Maar ja, ik heb dan eindelijk hier dan in een zelfstudieproject gevonden. De eerste had trouwens die hele genealogie, die stamboom. Want ik ging in de tijd van het gymnasium in tussenuren en na school naar het archief, wat vlakbij school was. Ik ging gewoon 18e eeuwse handgeschreven bronnen doorbladeren. Op zoek naar een aanwijzing over mijn voorouders. Ja, maar dat zat er bij jou al vroeg in dus, hè? Ja. Dat graven, dat willen weten. Doen, ja. Ja, interessant zeg. Mooi. Ja. Hoe kunnen we, je hebt dus een soort techniekje om door de tijd te reizen. Hoe kunnen wij dat ook doen? Nou, daar zijn denk ik verschillende manieren voor. Maar kijk, ik zal nooit zeggen dat ik... Het stimuleert in ieder geval het voorstellingsvermogen. Als je wakker ligt en je weet iets over een verre voorouder, doe maar net alsof je bij hem op bezoek kan gaan. Ik heb het ook een paar keer letterlijk gedroomd.
dat ik bij mijn voorvader was in de 18e eeuw. En, ik kon hem dingen vragen. En toen ik met deze teksten bezig was, ging ik ook soms veel meer dromen. En dromen, dat was trouwens in ons gezin ook zoiets waarbij bij het ontbijt vaak gesproken werd over wie wat gedroomd had en zo. En toen ik op een gegeven moment, dat was ook als tiener, een paar dromen had over dat ik op verschillende manieren aan mijn einde kwam. En bijvoorbeeld 1 keer was met verdrinken. Dus ik was diep onder water. Ik probeerde naar de oppervlakte te komen. En toen ineens kon ik mijn adem niet meer inhouden. Dus ik ademde uit. En er stroomde koud water mijn longen in. Hier verspreidde zich zo. En toen zakte ik naar beneden. Maar daar had ik bij bewustzijn nooit zo over nagedacht dat dat is wat gebeurt. En het was ook zo dat ik probeerde erg boven te komen. Ik had een paniekgevoel. Maar op het moment dat ik me overgaf, dat ik besefte ik haal het niet, kwam er zo'n rust over me en ook een herinnering van, oh, maar het is helemaal niet erg. Ik heb het veel vaker meegemaakt. Een heel vredig gevoel, dus ik nam dat koude water wel waar en dat ik naar beneden zakte, maar het was niet meer met een paniekgevoel. En toen ik wakker werd, was ik zo verbaasd, want ik had dat bij bewustzijn nooit zo kunnen voorstellen dat dat is wat gebeurt. En ook dat vredegevoel. En dat had ik vlak daarna nog met een andere droom. En ik weet niet of dit reïncarnaties zijn hoor, maar je kan je sowieso denk ik wel verbinden met dingen die andere mensen hebben beleefd. Of met een groter geheel waarin van alles zit. Een andere droom van een bombardement. En ik zag dat er een bom het was een hele grote loods, een fabriekshal of zo, dat er een bom door het dak kwam. En in de reflex probeerde ik nog ergens achter te schuilen. Ik kreeg het heel warm van de adrenaline. En toen wist ik ook van, het heeft geen enkele zin als ik achter het tafeltje ga zitten. Het is toch afgelopen. Er kwam weer diezelfde rust en overgave kwam over me heen. Dus dat soort dingen zijn ik denk van er is veel meer dan in ons eigen beperkte dagelijkse waakbewustzijn. En in dat waakbewustzijn kun je dus meer, en als je je al voorneemt van ik ga 100 jaar terug en vragen wat er gebeurd is of zo, dan stel je in ieder geval al meer open voor dat soort informatie. En je moet nooit het als 100% feit of waarheid natuurlijk. Tenminste, je moet een slag om de arm houden, je moet het met een korrel zout nemen. Net als regressie, Maarten Overzier zegt dat ook heel duidelijk. Heel vaak helpt het mensen om een regressie of reïncarnatie ervaring te hebben, maar het is niet gezegd dat dat werkelijk het vorige leven betreft. Dat het helpt is al heel mooi. Ja, maar dat gevoel heb ik ook altijd met, inderdaad met dromen. Of als je in een transcendente staat bent of wat dan ook. Mm-hmm. Dat je dus, je ziet dan beelden voor je, maar misschien zijn het wel beelden van een ander. Dat je even op bezoek bent bij een ander en dat zielsdeeltje even belichaamt en dan vervolgens weer verder gaat. Maar het hoeft niet per se jouw reis te zijn geweest, of jouw volgende reis of je vorige reis, maar dat kan ook gewoon random zijn. Ja. Ik wil er nog wel even aan toevoegen dat, kijk, ik praat dus graag over dit soort dingen, meestal privé. Maar het werk wat ik met Oera Linda doe, hou ik heel exact. En ik doe daar niet aan speculaties of van, dat heb ik gechanneld. Of als ik een suggestie doe van iets wat ik vermoed over een etymologie of zo, dan zeg ik meestal van dat zou zo of zo kunnen zijn. En nooit zo van het is zo of zo. Daar ben ik wel heel zorgvuldig mee. En mensen zullen ook dit gesprek niet kunnen gebruiken als van, zie je wel, dat is iemand die ze niet allemaal op een rijtje heeft. Of die komen hier niet hoor, Jan, die komen hier niet. Nee, dat denk ik ook niet, maar dat zijn dus 2 verschillende dingen. Bij dat werk van Oera Linda doe ik het echt op een manier waarbij het na te gaan, te checken is met bronnen of met logica. Dat mensen het zelf kunnen nagaan. Dat is wel of niet aannemelijk. Ja, mooi. Ja. Wat is de volgende fase waarin je... De laatste weken ben ik heel druk bezig geweest met die hele nieuwste versie van de vertaling. Nog nieuwer dan het boek wat jij hebt, Niels. Om die helemaal op die wiki te zetten. Goed navigeerbaar, met ook de handschriftbladzijden en de transcriptie, transliteratie erbij. Dat ga ik ook gebruiken om de nieuwe Nederlandse vertaling te maken. Ik heb al de hele versie van de eerste vertaler Jan Ottema daarop staan, want die is rechtenvrij. Dus die heb ik op dezelfde manier navigeerbaar
daarop gezet met al een aantal teksten die ik al wel vertaald heb. Maar daar ga ik dus de komende tijd aan verder, steeds verder. En iedereen kan het zelf volgen op internet, hoe dat groeit. En ook steeds verbeterd wordt, want dat heb ik met die Engelse ook gedaan. Steeds verder gepolijst. En ik hoop dat iemand die echt goed is met het schrijven van Nederlands proza literatuur, echt sommige zinnen nog wil helpen mooier maken. Ik heb ook een geweldige vrijwilliger gehad voor die Engelse versie, die vanaf de 3e editie geholpen heeft om het Engels nog mooier te maken. Het was al geen steenkolen Engels echt. Ik had al proeflezers gehad, maar dit is echt een professionele editor. Dit project dus dan, er is net dat nieuwe lettertype, dus ik denk dat ik daar hele leuke dingen mee kan gaan doen. Ik ga denk ik ook, ik heb de apparatuur al wandelingen hier in het bos maken, waarbij ik monologen ga opnemen voor YouTube. Oh, leuk zeg. Ja. De stichting wordt nog wat meer geprofessionaliseerd. Het wordt een ANBI-status krijgt het. En als het goed is, komt er ook nog een nieuwe Duitse vertaling. Dus ja, dit kan alleen nog maar gaan groeien. En aan de feedback die ik krijg dus van mensen die het boek hebben. Ja, sommige mensen zegt het vrij weinig. Of er slaat het helemaal niet aan. En anderen heel erg. Dus er zijn echt mensen die zeggen van het heeft mijn leven zo verrijkt. En zo, dat is soms echt ontroerend. En dat zijn dan met name soms mensen die erg geworsteld hebben met een christelijke achtergrond of opvoeding. Waarbij ze het aan de ene kant voor een deel willen loslaten, maar toch niet helemaal. En dan ontdekken ze dit en dan zeggen van ja, het wordt nu heel makkelijk te zien om wat wel en wat niet waardevol en zinvol is. En aan dat soort feedback merk ik dus van dat gaat groeien. Want die mensen praten erover, zijn heel bezield. En soms zetten ze hun hele leven weer op de rails. Als het voor een deel ontspoord was of zo. Dat is wel een heel mooi compliment dan. Ja, dat is prachtig. Dat is echt, ik vind het ook een eer dat ik dit mag doen. Ja, ik vind het echt een bijzonder lot. Ja, dat geloof ik, ja. Nou, je hebt een hele mooie reis gemaakt al. En wat ik gehoord heb. Ik hou hem nog even omhoog, Jan. Oerlinda Codex, voor de mensen die het nog niet gezien hebben. Heel erg dank voor jouw tijd dat je even bij ons was in onze uitzending. Dit is trouwens ook onze laatste uitzending voorlopig. Voor de mensen die dat niet weten. Maar wie weet komt er nog een vervolg, dat weten we ook niet. Dus nogmaals dank. En wie weet zien we je weer bij een nieuwe update. Ja, Merlijn, Niels, het was leuk dit gesprek. Ik ben benieuwd hoe het er straks uitziet. En eventueel als jullie later nog wat dieper willen gaan, dan kunnen we altijd nog eens verder praten. Maar een fijne tijd vrij. En Dankjewel. Tot daarna. Oké. Jan, dankjewel. Ja. Later. Dankjewel. Hoi hoi. Doeg.